Dat is de ochtend. Zeg, minuut 2 voor voorkomen. Dat is een workout. In de steden we hebben de kokosnoten kan kopen. They have al. Ja, dat is. Schillen ze al af? Ja, or soms we have the supermarket packet with kokos powder. Yeah, good one. That is needed. Toen smaak ik kokos. Ja, weet je nog dat gewoon in de buurt. Oh. Van die vies. Mag je voor wezen, mag je voor roes, mag je in? Van die VV. En die VV wordt dus dat man. En die gaan natuurlijk wel hier voor erin moeten Van de bladeren van? Nee, bonen in de vaat. Bonen in de vaat. Ondan beter diyen var. That break and Holding.